Ik ben u's heid, ik doe ertoe. Is dat u's mem? Nee, dat is een koe. Ha, nou heb ik je. Het stedhoudelijk hof in Ljouwert is in de band van twee geesten. Het binnen Willem Lodewijk van Nassau, oftewel u's heid, en zijn vrouw, Anna, de jerdere bewoners van dit paleis. Ze komen te libben in het stuk Anna en u's heid, screunt toch theatermaker en acteur Jan-Dirk van Ravenstein. Op dit stuit wordt er nog druk repeteerd. Snijn is de première van het dinnertheaterstuk. Overal in het Jeddere Paleis binnen sporen van de Frieske Nassaus te vinden. Van Ravenstein rekent zijn studie al in de band van de geschiedenis van de stad en de bouw met de Nassaus. Toen ik hier kwam wonen om te studeren, toen dacht ik op een gegeven moment, ik ga even de stad verkennen. En toen stond de deur open van de grote kerk. En ik dacht, laat ik eens naar binnen gaan. En dan was de korser, die was daar. En ik zag achter in de kerk zag ik een houten tombe. En toen dacht ik, nou, dat ligt iets bijzonders begraven. Want dat heb je dan als je zoiets ziet. En dan zegt de korser tegen mij, daar liggen de voorouders van onze koningin. Ik zeg, nou, dat kan niet, want die liggen in Delft. Hij zei, nou, dan moet je de geschiedenisboekjes maar eens lezen. En toen gaf hij mij een foldertje mee. En toen heb ik zitten lezen. En toen was ik met stomheid geslagen. Want ik dacht van, waarom weten wij dit niet? Waarom wordt dit niet onderwezen op de lagere scholen? Ja, de Friese Nassaus, dat is eigenlijk de bakermat van onze huidige monarchie. En dat heb ik opgepikt, want ik vond eigenlijk dat mensen dat moesten weten. Waarom die hij u's heid? Hij was een groot voorstander van kennis en het was een groot strateeg. Hij heeft heel veel gedaan in de oorlog tegen de Spanjaarden. En dat heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat hij mede heeft gevochten voor de vrijheid van de Friezen. En toen werd hij u's heid genoemd. Ik was altijd al sneller dan jij. In je dromen. Je bent vergeten dat je knie is geraakt door een kogel. Oh ja, slag bij Koevoorden. Kon ik eindelijk van je winnen, u's heid. Wel stoer en mannelijk. Een oorlogswond. Toch? Ze zijn vanaf jongs af aan, hij was 7, zij was 4, zijn ze opgegroeid in Dillenburg, op het kasteel, het familiekasteel. En ze hebben altijd met elkaar gespeeld. Ze hadden elkaar en die liefde is nooit meer weggegaan. Sterker nog, toen hij een jaar of 20 was, heeft hij dus gewoon openlijk verteld, ook aan zijn familie, dat hij verliefd was op Anna, zijn nichtje. En daar was de familie niet blij mee. Er werd zelfs over bloedzonde gesproken. Ja. Ik speel Anna van Oranje. Dat is de tweede dochter van Willem van Oranje en Anna van Saksen. En zij heeft hier in dit paleis, in het stadhoudelijk hof, heeft ze gewoond vanaf haar trouwen tot aan haar dood. En ze is 27 is ze geworden. Toen is ze overleden, heel jong eigenlijk. En ze is getrouwd met haar neef Willem Lodewijk. En samen zijn ze hier in Friesland komen wonen. Naartoe! Dit is niet mijn ding. Nou, prik me dan. Naartoe, reageer. Wacht, ik help je. En het moeilijkste was eigenlijk de vormgeving van Anna. Omdat over haar is heel weinig bekend. Ze heeft hier maar 7 maanden gewoond, toen is ze overleden. Over haar als persoon is heel weinig bekend. De mannen waren natuurlijk altijd in de picture vanwege die strijd tegen de Spanjaarden. En ja, dat was heel pittig, hè, om in dat gevoel te duiken van die vrouw. Hoe heeft zij hier geleefd? Waarom is ze hier naartoe gegaan? Welk gevoel? Het achterlaten van de familie. De schande van het neef- en nicht verhaal. Ze waren als neef en nicht getrouwd. Hoe ging ze daarmee om? Het contact met haar vader. En, nou, dat zijn vragen die komen. En dan krijg je op een gegeven moment, als je verder de diepte in gaat, krijg je daar antwoorden op. Hoe weet jij? Dat is van mij. Ik ben een vrouw. En vrouwen willen alles weten. Maar maak je geen zorgen. De inhoud ken ik niet. Die wil jij ook niet weten. Dat zijn staatsgeheimen. Wat heb jij gelezen? Niets? Geef me een eerlijk antwoord. Ik vraag het je nog 1 keer. Wat heb je gelezen? Eerlijk, niets. Waarom is het zo belangrijk? Het zijn staatsgeheimen. Ja, van 400 jaar oud. Het is verjaard. Waar maak je je druk om? Dit is niet bestemd voor vrouwenogen. Dit is van mij. Wat kost dan het produceren van zo'n stuk eigenlijk?
Nou, ik denk, want ik heb nog niet alle bonnetjes bij elkaar gelegd. Nou, ik denk dat het ongeveer tussen de 10.000 en 12.000 euro kost. Daar zit het ongeveer zo tussenin. En vertel eens dat weer waarom? Nee, dat verdien ik niet terug. Nee. Dat verdien ik pas terug als ik bijvoorbeeld minstens 25, 30 keer heb gespeeld. Er staan nu 10 voorstellingen gepland. Er kunnen ook geen massa's mensen naar binnen, want we houden het heel intiem. Maximaal 50, 60 mensen. Dat is ook de kracht. En het doel is natuurlijk uiteindelijk dat ik hoop dat de theaters buiten Friesland dit oppikken. En zeggen van, wij willen dat stukje van het verhaal van de Friese Nassau's hier ook laten zien. Ik ben theaterdocent. Ik heb theaterdocentopleiding gedaan aan de NAL, Noordelijke Hogeschool Leeuwarden. 3 jaar geleden afgerond. En nu werk ik als speler, actrice, maar ook als docent. Ik geef ook les aan kinderen, theaterles. Ja, ga maar, hè. Ga maar lekker met je belangrijke staatszaken van 400 jaar oud. Laat mij maar achter, hè? Nou, ging goed, hè? Bijna. Best pittig, want de spelers en moest ik regisseren. Ja. Lukt het al heel een beetje? Ja, dat hebben we met onszelf afgesproken. Wij gaan het eerst helemaal zelf doen. Ook want iedereen heeft een eigen mening. Hoe meer mensen erbij betrokken zijn, des te meer een veto is en weet ik veel wat. Dus we doen het eerst zelf en daarna dan mogen mensen zelf ook nog dingen toevoegen. Ja, en dat werkt voor ons werkt dat het prettigst. Af en toe, dan roept ons boe. En speelt de geest met u een spel. Ons klopt het huis, speelt met het licht. Stapt op het marmer bij entree. Wij laten zien dat wij er zijn. Ooit maakt u het zelf ook mee. Ooit maakt u het zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Boe! Ja, Leeuwarden heeft zulke mooie verhalen, verborgen verhalen nog. En die moeten gewoon naar buiten toe om te laten zien aan de wereld dat Leeuwarden een hele bijzondere stad is. Dat vergeten we wel eens, ja. En dat Visto als netvries. Ja, ik ben geen diepvries. Nee, ik kom uit Drenthe van oorsprong, woon nu 25 jaar hier. Maar ja, het is een plek om van te houden, om daar iets mee te doen. Ja, ja.